What up, mijn naam is Ender en ik ben heel nieuwsgierig, maar ook heel eigenwijs. Dus ik wil alles zelf uitzoeken. En vandaag ga ik checken of het veilig is om getackeld te worden door een volledig American voetbalteam. Het grootste deel van de blessures gebeurt tijdens de tackle, bijna 60%. De gemiddelde impact van een tackle op amateurniveau is vergelijkbaar met een auto die tegen 30 km/h tegen een boom vliegt. Bijna tijd om die gasten uit te dagen, maar is dat wel veilig? Checken op YouTube. I don't wanna be rude, but I don't give a damn about you one. Damn, bro. I think you used to have it all. Funny how the tables turn around. Holy shit. Ik wou zeggen liever hij dan ik, maar het is straks ik. Kamate, hore, huga chaga, ah! Boom, baby! Was dat opwarming? Nu de echte? Was dit veilig? Ik heb al mijn tanden nog. Als je wilt weten of het aangenaam was, moet je misschien zelf proberen. En nu ga ik douchen.